Verliezen hier april bedarre de man met zijn auto naast de dik in een beam onder Rijndeswaai in zijn wemplak Jeensum. Hij ried de hut en heel onvoorzichtig. Bij het ongeluk kwam de 14-jarige Jildo Lageweg om het lippen en rekken 3 oren inzittenden zwier verwoenen. Jere werd de man ook al veroordeeld door de rechtbank, maar toen hoefde hij net de feest niet zien. Het Hof vindt dat wonnedig. Voordat het Hof tot een strafoplegging komt, verdient het in zijn algemeenheid opmerking dat het Hof zich, evenals de rechtbank, realiseert dat geen enkele straf het hiervoor beschreven leed van de nabestaanden, slachtoffers en hun naasten ongedaan kan maken. De gevolgen zijn onomkeerbaar. Omdat het Hof het belangrijk vond dat hij echt duidelijk kreeg, deze verdachte, dat het heel serieus is met het nakomen van de voorwaarden die hij heeft gekregen, het volgen van de training. En ook dat het serieus is dat dit soort verkeersovertredingen, dat gewoon niet kan en dat hij daar veel beter op moet letten. De mem van het famke dat bij het ongeluk verstoorn is, kan wel lipje maar de uitspraak. Dat de automobilist naar de feestnis iemand is belangrijk voor haar. Voor een van de slachtoffers en zijn familie is de uitspraak wel zoer, want nevens het Hof is net duidelijk worden dat hij zwier verwoenen rekken is door het ongeluk. Dit is een heel apart delict. Het gaat om iets wat niet met opzet gedaan is, maar waar je wel schuld aan hebt. En dan ben je eigenlijk alleen maar strafbaar voor zwaar letsel of letsel waardoor iemand een hele tijd zijn normale bezigheden niet heeft kunnen doen. Dus niet elk letsel levert dan straf op. En in het dossier was gewoon eigenlijk onvoldoende over dat letsel te vinden. Dus het zou wel wezen kunnen dat dat letsel er wel is, maar dan is het net duidelijk genoeg naar voren gebracht. Dat zou kunnen, maar het zou kunnen dat als we wel precies meer hadden geweten dat de uitspraak hetzelfde was geweest. De verste advocaat van de vertochte wie net bij de uitspraak onwijzig en kon dus net reageren.